Hoorde ik je net Neon Kitty roepen? Je bent toch niet van plan om haar mee te nemen naar New Fab City? Nee. Mijn knuffeltje. Ze weken in de andere meisjes en het niet begrijpen. Maar je gaat, mijn schatje. Oh, je moet kalm blijven. Ik weet het. Even kijken hoe het met mijn lieve meisje gaat. Oh, nee. Wat is er, Neonlicious? Niets. Ik kan alleen mijn waterproof beret niet vinden voor dat onvoorspelbare weer in New Fab City. Baret, waar ben je? Kleine hagen, schattige poesvormige baret. Neonlicious, rustig. Je hebt nu geen waterproof baret nodig. Maar ik kan nu wel een waterproof tijdschrift gebruiken. Kitty? Ah, Neonlicious! Heb je Neon Kitty meegenomen? Ja? Waarom? Ik wist dat dit zou gebeuren. Die kittypoes had geen toestemming om op te stijgen. Ik weet dat jullie het niet snappen, maar ik ben een beetje bang voor dat hele modelwerk. Ik ben het niet gewend om voor veel mensen te staan. En ik dacht dat, als Neon Kitty bij me was, door haar in de buurt te hebben, voel ik me altijd beter. Woehoe! Kom op! Yes! Oh, heel goed, Neonlicious. Je bent zo klaar om te strutten. Dat klopt. We zetten de kat in de catwalk. Daar gaan we. Dag. Wat is er, Neonlicious? Meeuw! Wow! Waarom zo moe? Ik ben de hele nacht opgebleven om de styling af te maken voor City Babes' volgende modeshow. Het wordt vast te gek. Zeker weten. En nu ben ik moe. Echt? Te moe om te gaan winkelen? Er is een mega verkoop in het winkelcentrum. Diadeem met kattenoren, 50% korting. Sorry, Swag. Ik red het niet. Hé, ik weet het. Laten we zusjesdag beginnen met pogo springen. Op hakken. Klinkt leuk en modieus. Maar, wat als we eerst met Neon Kitty spelen? Tuurlijk. Je weet dat ik van Poesjes hou. Pak het, Neon Kitty. Ik weet hoe je dit heel leuk kan maken. Meer speelgoed, meer plezier. Ja, maar je weet dat Neon Kitty een beetje een bange kat is. Oh, dit is fijn. Meeuw!